Deze week in Les Bourgeois de komst van het eerste wijnhotel van Nederland en multimediale fashion clash. Valkenburg krijgt de primeur van het eerste wijnhotel van Nederland. Hotel Tummers tegenover het station wordt door de nieuwe eigenaar omgetoverd tot een heuse wijnbestemming. U hebt hier het familiehotel. Hoe lang is dat al in bezit van de familie? Nou, 99 jaar. Alsjeblieft. Ja. Maar als ik het goed heb begrepen, dan maakt u het 100ste jaar niet mee, althans fysiek wellicht wel, maar niet in eigendom, want daar gaat wat veranderen. Ja, er gaat inderdaad een hoop veranderen. Hotelrestaurant is verkocht na 99 jaar. Ja. Familiehotel en... U dacht niet van ik wacht nog een jaartje, dan nee. we de 100 rondmaken. Nee. Er heeft zich een zeer waardige koper aangemeld en het is nu verkocht. Maar dus bijna 100 jaar de familie hier. Toen begon het toerisme pas in Valkenburg, denk ik. Hè? Inderdaad. 100 jaar geleden. Ja. De VVV is nog net iets ouder, hè? Ja, ik zie uit de historie van Hotel Tummers. In het oude hotel waren hier beneden in de garages waren de paardenstallen. Oh. En alle gasten die dus met stoomtreintje aankwamen, die werden opgehaald. Door paard en wagen en zo op die manier naar de hotels gebracht. Ja, en het is natuurlijk zo dat zeker in deze sector, dat als je niet mee blijft investeren, dan loop je een achterstand op in feite. Bij de behoeftes van het publiek van vandaag de dag. Dat klopt, ja. Deze ontwikkeling gaat ontzettend snel. De mensen zijn heel erg verwend en wat u ook zegt, als je niet met deze ontwikkeling meegaat, met investeren en de laatste nieuwe trends meedoet, dan kun je het heel snel vergeten. Jullie gaan van dit hotel iets heel anders maken. Ja, wel een hotel, maar toch in een andere stijl en ook een andere functie in feite. Ja, joh, dat klopt. We zijn een tijdje geleden erop attent gemaakt dat dit hotel te koop zou staan. Nou ja, zoals je weet hebben we in Maastricht een prachtig resort. Dus we zitten al in de buurt. Bovendien zijn we Maastricht, maar zeker ook Limburg steeds leuker gaan vinden. Dus toen dit hotel voorbij kwam, zijn we stiekem wezen overnachten. De eigenaresse Ines wist daar niks van. Nee. Zoals Michelin doet in feite. Nou ja, en toen zijn we ook nog, het was gelukkig voor de overstroming, zijn we ook nog even de stad in geweest. En dan zit je lekker te eten met een glas wijn. En toen hadden we zoiets van, ja, wat zouden we dan voor thema aan het hotel kunnen geven? Ja, we zitten in het Mergelandschap, het land van de wijnen. Dus het thema was gauw gevonden. Dus we gaan hier het eerste wijnhotel beginnen van Nederland. Ja. En wat is dat dan, een wijnhotel? Ja, hier kun je dan ongetwijfeld straks een mooi glas wijn drinken, maar daar komt dan toch meer bij kijken. Ja, nou, zoals je weet hebben we in Arnhem Hotel Modest, dat is een modedesignhotel. En in dat hotel hebben alle kamers een andere inrichting. Er zijn ruim 30 modedesigners bezig geweest en ontwerpers om die kamers te maken. En dat willen we hier ook doen, maar dan dus niet met modedesign, maar met wijn. Dus we willen alle kamers een ander thema geven in dat wijngebied. We willen proberen om zoveel mogelijk wijnproducenten hier uit het Mergelgebied te betrekken bij het hotel. Ja, en door bijvoorbeeld hun wijn te verkopen, om eens iets te noemen, maar ook hun wijn te verkopen, zo. Zowel in een winkel die erbij komt, als natuurlijk aan tafel. We gaan van alles doen met wijn, met hobby-sommeliers. Dus als je straks voorheen Hotel Tummers binnenkomt, dan stap je eigenlijk een wijnwereld binnen. En wijn is niet alleen wijn drinken, maar tegenwoordig is wijn spijzen net zo leuk als alleen maar wijn drinken. Dus we gaan van alles doen met eten, wijn en eten, arrangementen, wijnproeverijen en natuurlijk zeker ook bezichtigingen naar alle fantastische wijnbedrijven hier op een steenworp afstand. Ja. Maar als je nu de wijn uit deze omgeving proeft, het is fantastisch. Er is enorme kwaliteitsslag gemaakt.
ook in variatie. We gaan dit hotel naar de 21ste eeuw brengen. Dus dat betekent dat we het hotel gaan renoveren. Er komt zelfs een kleine uitbreiding. En alles wat horeca betreft gaat meedoen in dat wijnthema. Nou ja. Dus wordt het een wijnrestaurant? Nou, het wordt een combinatie van een restaurant, wijn, proeven, kleine hapjes, grotere hapjes. Maar alles met wijn. Dus we denken dat Limburgse wijn. Niet alleen, maar toch vooral. Vooral Limburgse wijn. Ja. Die krijgt in ieder geval een hoofdrol. Dus we denken dat het heel spannend gaat worden. Kijk, wijn vindt iedereen leuk. Het is hip, het is happening. Ja. En waar beter dan hier in Valkenburg kun je het eerste Nederlandse wijnhotel beginnen. Het festival Fashion Clash in Maastricht gaat steeds meer op de multimediale tour. Door niet alleen modeshows te organiseren, maar ook filmavonden, exposities en alles, zowel fysiek als digitaal. Een van de argumenten van de jury voor de inspiratieprijs van het Prins Bernhard Cultuurfonds. Fashion Clash is echt een festival om trots op te zijn. Ze hebben, sinds 2009 is het festival er. Ze hebben al die jaren keihard gewerkt om Fashion Clash echt neer te zetten in Maastricht. En ze hebben grote betekenis voor allerlei makers, performers in onze stad, die via Fashion Clash een podium krijgen om te laten zien wat ze allemaal in huis hebben. En het is echt een prachtig middel voor mensen om met elkaar samen te werken. Internationaal, lokaal. Dus het is echt een prachtig aanvullend aanbod dat we in Maastricht op een andere manier niet hebben. En we staan vanavond hier in de Lumière, in een bioscoop. Ja. Hoe heeft dat een rol in een modefestival? Nou, we werken altijd eigenlijk met heel veel verschillende partners. We hebben het Bonnefante Museum ook, en Marais. En in Lumière hebben we vaker events gedaan. En, deze avond staat ook een beetje in het teken van film. We hebben 2 filmpremières. En dat is wel mooi voor makers als een film op grote doek te zien is. Ja. Dat is toch anders dan op een scherm natuurlijk. Ja. En, dus op die manier eigenlijk. Ja. En dat is wel soms wat misschien mensen verwarrend lijken van het is geen modefestival catwalk op één plek. Het is echt doorheen de hele stad. Hè? Precies, en verschillende disciplines. Kijk, wat inderdaad mensen misschien als ze soms denken aan mode denken, oh dat gaat over modellen die lopen op een catwalk. Ja. Maar Fashion Clash Festival is ook beeldende kunst, is ook film, is ook documentaire, dus het kan van alles zijn zeg maar.